Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Omroep ZVL, fijn dat u er weer bent. En ja, we zitten hier in Eetcafé De Vliegende Hollander in Terneuzen, waarvoor dank natuurlijk. Op 17 april dan staat Terneuzen in de schijnwerpers van de nationale televisie. En iedereen in heel Nederland, maar natuurlijk ook hier, die kan Terneuzen dan zien shinen in The Passion. En ik spreek daarover met verantwoordelijk wethouder Jeroen de Buk en de projectleider vanuit de gemeente Nisha de Jonge. Welkom alle twee. Even voor wie het nog niet weet, hè? Wat is The Passion? The Passion, ja. Zal ik de Passion, het paasverhaal eigenlijk. Hè? Dus de laatste dagen en de lijdensweg van Christus. Ja, eigenlijk op een moderne manier verteld. Dat is eigenlijk heel kort The Passion. Ja, en even, ik denk dat iedereen wel weet van dat grote lichtende kruis wat dan door de stad gedragen wordt. Ja. Want dat is volgens mij wel een van de belangrijkste beeldmerken toch van The Passion. Wat je op televisie in ieder geval ook ziet. Hè? Dus, Ja, die zie je op televisie wel beter. Dan in het echt bedoel je? Dan in het echt, ja. Dan zie je hem aankomen. Ja. Oké. Maar op televisie volg je hem natuurlijk de hele tijd. Hey, hoe is dit jaarlijkse kijkcijferkanon? Want dat is het natuurlijk toch gewoon. Volgens mij, ik weet niet hoeveel mensen, weet je hoeveel mensen er naar kijken? Als je live kijkt en terugkijkt, hè, want er wordt natuurlijk ook vaak teruggekeken op televisie, zo'n 3 miljoen kijkers qua bereik. Dus het is een mooie Hoe hebben jullie kans. dat naar Terneuzen gehaald? Dat is een samenwerking geweest ook met de provincie Zeeland. Gedeputeerde Johannes de Bad heeft zich daar ook hard voor gemaakt. En een samenwerking met de gemeente. En het is niet alleen naar de gemeente Terneuzen. De Hemelvaarteditie gaat naar de gemeente Sluis. Dus we hebben zowel de Paaseditie nog maar even als de Hemelvaarteditie voor de eerste keer naar Zeeland kunnen halen. En dat is echt een samenwerking geweest tussen de 3 overheden. Maar bij wie kwam het idee vandaan om van dat zouden we in Terneuzen moeten doen? Nou, ik denk ook wel van beide. De provincie wil dit ook heel graag. Als je kijkt naar de kaart van Nederland, als je de kaart van Nederland pakt waar de Passion al gehouden is, dan valt zeker Zuid-Nederland, maar ook Zeeland, zie je geen enkel bolletje staan. En nu staan er ineens 2. Dus ook wel vanuit natuurlijk alle ontwikkelingen die wij hier doen. Ook de opening van de nieuwe sluis natuurlijk was toen al in het vooruitzicht. Ja. Dus eigenlijk Terneuzen kan veel meer dan alleen maar lokale evenementen. Dat wilden we ook laten zien. Oké. En toen hebben jullie elkaar een keer op een borrel ontmoet, jij en Johannes de Bad. Zullen we eens een keer een... er is wat werk aan vooraf gegaan. Oké. Ja, maar grofweg kwam het al wel op neer, zeg maar. Eigenlijk, ja, zo begint het idee. Hè? En dan inderdaad, samen met de burgemeester, dan ga je kijken van hoe kunnen we hier... Dan ga je lobbyen en dan... Is dat ook echt zo? Ga je dan moet je het proberen bij de KRO en CV, want die zenden het uit volgens mij, om daar binnen te komen en... Hé jongens, hebben jullie wel eens gedacht aan... Zo gaat het wel. Ja, in een notendop gaat het wel zo. Hè. Je kan inschrijven op een bidboek, dus je kan inderdaad je aanbieding neerleggen. Wacht even, dus het is eigenlijk een heel technisch... Het is een heel proces wat eraan vooraf gaat. Maar uiteindelijk ga je wel steeds kijken, hoe kunnen we onszelf wel in die kijker werpen om toch eruit gekozen te worden. Ja, oké, maar het is dus niet van, we drinken eens een borrel van, kom naar Terneuzen. Nee, je moet echt... Nee, er zit echt wel wat werk wat je moet doen. Ja, oké. En... Wist je tegen wie je moest concurreren of heb je geen idee? Dan kijk ook even naar Nisha. Die nou, heel veel werk gedaan. We waren eigenlijk ook al aan het kijken naar de editie 2024. Die is naar Zeist gegaan. Maar eigenlijk, dit is de 15e editie, dus dat is ook wel mooi, hè? Ja, heb je een dus jubileum. We hebben nu de 15e editie in Terneuzen, dus daar zijn we heel erg blij mee. Oké. En jij hebt zeg maar ook gewerkt aan dat bidboek al. Je bent al vanaf dat moment betrokken. Ik ben niet vanaf het allereerste moment betrokken geweest, maar uiteindelijk wel meegegaan, zeg maar. Dus op het moment dat Zeist, dus daar vorig jaar de Passion was, vanaf dat moment ben ik ook wel mee gaan bouwen en voorbereiden op de komende editie. Ja. Dan een vraag die er eigenlijk helemaal aan vooraf gaat. Hè? Van, waarom vinden jullie het eigenlijk belangrijk dat er zoiets als de Passion naar hier komt? En als je kijkt, je noemde het net al, de Passion bijna het grootste live event van Nederland. Echt met meer dan 3 miljoen kijkers, live en terugkijken, wat Nisha net zei. Ja, en eigenlijk alles wat we in Terneuzen steeds meer aan het doen zijn, dus zelf echt in beeld krijgen, echt volop ontwikkeling en ook laten zien dat Terneuzen een hele aantrekkelijke plek is voor de rest van Nederland. Dat wij ook gewoon mee kunnen draaien in
met de Randstad, met andere grote steden, dat Terneuzen daar niet voor moet onderdoen. Dat wij ook echt wel de capaciteit hebben en de wilskracht om zulke evenementen naar binnen te halen. Is dat een soort nieuwe trots van Zeeuws-Vlaanderen, een beetje jezelf? Zeker wel. Als je ziet natuurlijk de afgelopen jaren al, Zeeuws-Vlaanderen altijd aangemerkt als een krimpregio. Dat moet je niet zijn, blijf daar alsjeblieft weg, want er gebeurt niks. Nou, als je nu even kijkt naar het afgelopen half jaar, naar het afgelopen jaar en de ambities die we hebben voor de toekomst. Ja, we hebben natuurlijk nu een van de grootste zeesluizen van de wereld, van Europa liggen. Wij zijn volop bezig met allerlei ontwikkelingen in de stad zelf, maar ook in alle... Vertel maar eens iets over, want het valt mij inderdaad wel op dat Terneuzen super actief is de laatste tijd. We zijn volop bezig met de revitalisering van de binnenstad. Dus hoe kunnen we ook daar weer die levendigheid van vroeger maar in een nieuw jasje terugkrijgen. Campus Terneuzen, natuurlijk echt een hele ontwikkeling juist die niet alleen voor Terneuzen aantrekkelijk is, maar ook voor de hele regio. Samenwerking met Vlaanderen, vooral met Gent. Op cultuurgebied zijn we enorm aan de... Focus daar eens even op, want dit is natuurlijk het onderwerp cultuur. Cultuur, ja. Er staat eigenlijk van alles te gebeuren de komende tijd. Hè? Want jullie, de Pit en... nou, ben ik toch even de naam kwijt. Porgy and Bess. Porgy and Bess, die zijn natuurlijk samen aan het gaan en dat valt op, want er komt heel veel programmering. Ja. Een cultuurboulevard, een cultuurkwartier. Er is van alles, dus jullie timmeren aan de weg, laat ik het zo zeggen. Ja, maar daarmee laat je ook zien van Terneuzen is ook een plek waar het aantrekkelijk is om naartoe te komen, dat we ook die voorzieningen hebben. Ja, dus dat is echt wel, jullie hebben wel een duidelijke ambitie neergezet om ook cultureel... Ja. Dus niet alleen je hebt de industrie en je hebt die sluis. Nee, ook cultureel willen wij ons partijtje meeblazen. Oké, mooi. Nou, en dan is het Passion natuurlijk een hele mooie. Zeker. Want ja, wat je al zegt, er kijken heel veel mensen naar. Even, wat komt er nou allemaal kijken wat betreft voorbereiding voordat het echt zover is? Even los van dat bidboek, want die fase is al lang allemaal voorbij. Dan op een bepaald moment komt er groen licht uit Hilversum, zullen we maar zeggen. Ja. En dan moet je aan de bak. Laten we beginnen met organisatie. Hoeveel mensen werken er op dit moment in de organisatie van jullie kant, hè? Van de Passion? Nou, op dit moment, dat is nog te overzien. Het is goed om te realiseren, het is natuurlijk een productie van de omroep. Hè? Ja. Dus als gemeente organiseren wij niet zelf. Dus het is een producent die dat in opdracht van de omroep doet. Maar uiteraard, de hele productie, het evenement landt bij ons gewoon voor het stadhuis, hè? Midden in Terneuzen. Ja, dat vraagt wat... De weg moet afgesloten worden, er bijvoorbeeld. moeten wegwijzers. Ja. Ik kan me zo voorstellen dat er misschien ook eens wat dingen weggehaald moeten worden. Of juist toegevoegd moeten worden om een mooi beeld te creëren. Ja, dat zijn 1000 en 1 dingen. Precies, ja. En dan ga je echt al richting 17 april. Hè? Maar daarvoor heb je vooral gesprekken ook met de producent over wat is nou een geschikte locatie. Dan ga je dat verschillende locaties bekijken. Ook wat we als gemeente belangrijk vinden. We vinden het heel leuk dat echt het stadhuis, wat natuurlijk wel typisch Terneuzen is, dat zo prominent ook in beeld zal zijn strakjes. Ja. Maar ook de vooropnamelocaties bijvoorbeeld. Hè? Dus de Passion is een live event op televisie, maar wordt afgewisseld met vooraf opgenomen beelden. Ja. Ja. Dus welke keuzes ga je daarin maken? Wat wil de producent? Wat kunnen wij bieden? Dus die gesprekken, die hebben we allemaal achter de rug. Een locatie noemen waar jullie zo'n vooropname gaan maken? Ik hoef ze niet allemaal te weten, want dan is het spanning. Ja, ik mag dat eigenlijk niet doen. Dat is heel flauw, hè? Ja, inderdaad. En ik zou het graag doen, maar wat dat betreft heeft de omroep, de KRO, heeft echt die communiceren. Bijvoorbeeld ook over wat je kan doen als je met de processie mee wil lopen, maar ook over de vooropnames. Daar hebben zij echt de regie op. Hadden zij ook de regie met de oproep voor de zangers? Ja. Oké, want ik zag dat bericht. Dus ik begin nu te lachen. Maar zeggen van onder de 45, dan gaan er niet veel zijn. En dat bleek natuurlijk ook al snel. Maar inderdaad, dat soort uitingen oproepen voor het koor, om mee te lopen met de processie, de kruisdragers. Allemaal van hun? Allemaal vanuit de omroep zelf. Wat ligt er bij jullie op het bordje dan? Nou, wat wij vooral doen is alle randvoorwaarden waaraan voldaan moet worden, om daarbij te helpen. Dus wat moet er geregeld worden op het Stadhuisplein, zoals je net noemt. Verkeer en mobiliteit. Wat moet er op het stadhuis geregeld worden? Nou, bijvoorbeeld dus de inrichting. Hè? Dus de producent komt met een hele tekening hoe zij het in willen richten, hoe dat podium eruit komt te zien. Nou, wat vraagt dat inderdaad aan de inrichting van het plein, de afzettingen, de stroomkasten, heel praktisch. Maar ook de ruimtes regelen waar bijvoorbeeld de artiesten in de make-up gaan of waar de regiewagens staan. Of al dat soort
zaken daaromheen, mobiliteitsplan daaromheen, ja, daar zijn we als gemeente uiteraard bij betrokken. Want dat lijkt mij, dat laatste, Ja. Laat ik anders zeggen, hoeveel mensen verwachten jullie, Jeroen, dat er echt gaan komen kijken in Terneuzen? Daar wordt nu uitgegaan ongeveer, als ik het goed zeg, van 6.000. Ja, 5 à 6.000. 5 à 6.000. Oh. Ja. Ik dacht dat grotere aantallen zo zijn die op bezoek kunnen. Maar dan nog, 5.000, 6.000 mensen om dat te managen, zeg maar. Nou, dan zijn jullie natuurlijk al wel gewend met de havendagen. Dus dan, toch? Ja. Komt er ook aardig wat volk op af. Klopt. Maar goed, 5.000, 6.000. Ik dacht dat er meer zouden zijn. Ja. Ja, het is natuurlijk het Stadhuisplein, hè, en daar komt een groot podium op en een catwalk op. Dus dat begrenst ook wel de mogelijkheden qua publiek. Ja. En natuurlijk gaan we kijken wat er nog meer mogelijk is. Maar op basis daarvan en ervaringen van eerdere edities gaan we nu uit van dit aantal. Maar dat kruis loopt ook een bepaalde route. Of zijn dat ook vooropnames? Nee, dat is Nee, live. Dat is ook live. Dat ga je echt live zien. Ja. Dus je hebt mensen op het Stadhuisplein, maar ook in de straten die er naartoe leiden naar het einddoel, zeg maar. Ja, zeker. Dus goed, maar ik kan me voorstellen dat dat heel veel werk met. Ik bedoel, je legt eigenlijk Terneuzen voor een halve dag, een dag. Even Wel lang. even lang. Ja, maar echt lam. Kijk, het evenemententerrein is natuurlijk het Stadhuisplein en daar zal een week van tevoren ga je er al beweging zien. Ja. Dat kost even voordat zo alle techniek daar staat. Als het gaat om de processie, dus de route met het kruis, dat is meer een bewegend iets. Waardoor wel, natuurlijk, dat ga je zien en dan gaat wel even de weg afgezet zijn, maar dat gaat een half uurtje misschien. Ja. Dus het is niet zo dat we dat helemaal in de hekken gaan zetten. Nee. Dat is wel om zoveel mogelijk ook wel het gewoon dagelijks leven door te kunnen laten Eigenlijk gaan. bijna net als bij de marathon bijvoorbeeld. Dat is dat ook Ah, ja. eventjes. Het is- Iedereen gewoon weer voorbij. Inderdaad, als iedereen voorbij is van die processie, dan gaat die straat weer Ja. weer Natuurlijk open. zijn er maatregelen en wordt dat allemaal wel gemonitord, maar het is niet zo dat we de stad een dag lam leggen daarvoor. Even, dat is een onderwerp dat vinden jullie waarschijnlijk niet leuk, maar ik wil het toch weten. Wat kost dat nou eigenlijk? Want je moet best een hoop regelen. Ja. En tuurlijk, KRO-NCV, die doen ook een heleboel. Maar ja, je moet mensen inzetten, je moet verkeersregelaars hebben, je moet misschien nog wel dingen huren om infrastructuur mogelijk te maken. Jullie hebben daar een begroting voor, neem ik aan. Hè? Wat gaat het kosten? Nou, dat is heel moeilijk om te zeggen, dat ligt er ook aan van hoe groot wil je het maken. Dus je kan echt, hoe breed wil je het maken? Als je inderdaad zegt, we willen een hele week gewoon de stad afsluiten, dan heb je een ander kostenplaatje. Als je zegt van nee, we willen dat zo kort mogelijk doen. Dus in ieder geval wat we zeker weten is het bedrag, wat al lang genoemd is, wat we nu hebben geïnvesteerd om de Passion naar binnen te halen. Nou, dat hebben we gelukkig ook met een aantal Dat is sponsors dat kunnen. bidboek-verhaal. Dat is dat bidboek, hè? Je moet een bepaald bedrag aan de omroep neerleggen om de Passion binnen te halen. Dat doen we gelukkig met een aantal sponsors. Je betaalt dus mee eigenlijk aan de productie? Je betaalt mee aan de productie, maar dat doen we gelukkig samen met sponsors en de provincie. Oké. Maar wat was dat bedrag? Want ik weet het niet. 3 ton. 3 ton, oké. Maar dat hebben we dus niet volledig als gemeente neergelegd. Snap ik. En daarnaast, ja, kijk, het is hoe breed willen we het zelf maken. Dus eigenlijk ook nu samen met de omroep, met de producent natuurlijk, wordt alles, nu het hoofdpodium bekend is, waar de locatie, nou, dan ga je ook kijken van welke afzettingen moeten daar komen. Dat mobiliteitsplan, die zegt dan ook hoe breed wil je dat trekken. En eigenlijk, zodra dat allemaal concreet is, kan je er ook de bedragen op gaan plakken. Ja, en dan kan je kijken van, ja, moet toch iets minder, toch iets meer. Maar goed, je bent ook naar de gemeenteraad geweest. Die hebt toch een begroting moeten indienen, denk ik dan. Nou, we hebben in ieder geval een reservering gemaakt. Dus uit mijn hoofd hebben we nu ook nog, we hebben 3 ton ongeveer, hebben we gereserveerd voor de Passion, om te kijken of daar alles binnen te doen. Ja, kijk, en dus inderdaad, hoe groot wil je het zelf maken? Nou ja, ik begreep dat jullie ook nog een zijprogramma willen maken met allerlei activiteiten. Is er een beetje animo voor? Laten we daar eens mee beginnen. Ja, we willen heel graag, hebben we natuurlijk de 17e zelf, hè, dat is de dag. En dan hopen we dat vooral heel veel mensen komen kijken. Maar in de aanloop, de weken voor de Passion, willen we heel graag dat we iedereen betrekken, opwarmen. Ook rondom het thema Ik ben bij je. Want het is natuurlijk duidelijk, de Passion, dat draait om het paasverhaal. Het thema is dit jaar Ik ben bij je. Maar als gemeente willen we ook dat thema omarmen en ook wel wat breder dan dat. Hè. Dus het gaat om religie natuurlijk, daar is het paasverhaal. Maar om verbinding, om saamhorigheid, dat kun je ook breder interpreteren. En daarom hebben we maatschappelijke organisaties gevraagd van, goh, hebben jullie ideeën, initiatieven in een wijk, in een straat, met je vereniging, niet commercieel. Want daar zijn reacties op gekomen. Ja, daar zijn op die bijvoorbeeld serviceclubs of bepaalde maatschappelijke organisaties die gaan nu nadenken
over een invulling van een programma. En dat kan groot zijn, dat kan wat kleiner zijn. Maar heb je al eentje waarvan je al weet van nou, we gaan dit doen? Dat je Ja, een voorbeeld hebt? we hebben de 14e januari is er een bijeenkomst geweest. En daar hebben we wat toelichting gegeven. En vanaf de 20e, dus dat is nog maar heel kort, dat is begin deze week, kunnen organisaties ideeën aandragen. Okay. Dus bijvoorbeeld, wat je ook zag rondom de opening van de nieuwe sluis, Terneuzen zingt, maar dan meer in het thema van. Nou, dat soort initiatieven denken we aan. Ja. Maar we nodigen vooral organisaties uit die denken van god, dat is leuk, daar haken we op in. Ook vanuit eigen doeleinden, dat hoeft dus... laten we dit dan ook maar als oproep graag. Ja. Aan wie een idee heeft, kom maar. Zeker, en dan kunnen we als gemeente dat met een bedrag van €500 is dan per initiatief voor beschikbaar. Maar ook de communicatie, dus via Terneuzen Viert, via onze eigen website kunnen we dat ook onder de aandacht brengen. Zodat we eigenlijk een heel programma voorafgaand aan 17 april kunnen maken om het rond het thema Ik ben bij je. En wat je ook wel ziet, en dat proberen we ook wel op inzetten, is inderdaad naar de Passion toe. Bij de Passion zelf. Dus voornamelijk op de 17e zijn er ook wel ideeën dat mensen willen kijken van kan ik iets op die 17e zelf doen. Maar juist ook in de dagen daarna. Dus dat de Passion ook wel, dat je niet inderdaad de 17e is geweest en klaar. Maar dat je ook nog in die dagen daarna inderdaad die doorloop ziet van hey, dit blijft toch wel echt wel hangen. Dus ook richting Pasen, maar ook die periode tussen Pasen en Hemelvaart. Dan gaan we naar Sluis. Ja, dat je ook echt wel die periode kan nog van de uitloop van de Passion. Eigenlijk wil je er gewoon een heel festijn van maken van wat meer is dan alleen die dag. Er is een aanloop, er is de dag, er is nog een uitloop. En ja, zo de aandacht ook zeg maar blijven trekken, want dan komt het dan op neer natuurlijk. Hè? Ja. Even kijken hoor. Nog even terugkomen op dat cultuuroffensief, noem ik het maar eventjes, van Terneuzen. Want volgens mij begint de cultuurboulevard, begint dat nou wel een beetje vorm te krijgen eigenlijk? Dat bedoel je de broedplaats, denk ik. De broedplaats, sorry, de culturele broedplaats. Nee, zeker. Zoals het er nu naar uitziet, kunnen we in april echt de officiële opening doen. We hebben natuurlijk een soort pre-opening gedaan bij de opening van de nieuwe sluis. Ja. Dus eigenlijk nu wordt er volop, we zijn nu bezig met de laatste vergunning, maar nu wordt er ook volop, alle studio's worden nu gebouwd. Dus eigenlijk de hal wordt ingericht. Niet de juiste, maar eigenlijk heel veel kunstenaars melden zich nu aan die echt een ruimte willen huren, maar juist we hebben ook een aantal projecten uitstaan die willen beginnen. Dus subsidies worden daarvoor aangevraagd. Dus dat zit nu echt wel in ontwikkeling, zodat we echt begin april echt daar vol in kunnen gaan starten. Mooi. Nou, ik wou jullie bedanken voor de toelichting op The Passion. Graag gedaan. En ik wens je natuurlijk heel veel succes. Jij denk ik vooral, want het werk komt nu op jou schouders. Ja, maar dat is vooral heel mooi en leuk werk. Dus dat is mooi, helemaal mooi om te mogen doen. Ja. Nou, beste kijkers van Omroep ZVL, de site die komt hieronder. Daar kunnen jullie naartoe als je informatie wil, maar ook als je je wil aanmelden voor als je een idee hebt voor een event natuurlijk. En ik zou zeggen, blokkeer 17 april in ieder geval in je agenda. Kom kijken of ga op de bank zitten en we volgen de live uitzending. Maar er zijn ook al allerlei activiteiten voorafgaand en daarna ook nog. Dus kom naar Terneuzen, daar komt het eigenlijk op neer. Toch, Jeroen? Uiteraard. Ja? Daar doen we het voor. Oké, dat is dan de oproep. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer bij Aan Tafel Bij.